Nou ja, kijk, ik raakte ons nog groot daar in die Kalahari, net zo aan de grens in Botswana. En net zo over de Jakobsproefdraad kan je dan nu de grens zien met die mooiste rode tenen. Nu kom ik vertellen voor u vandaag om in die Kalahari groot te raken, sluit is een van de grootste voordelen wat hierdie land voor mij kon ingehouden. Want je weet, daar op die Kalahari is die volk jouw beste vriend. En zo gebeurt het, laat mijn pa zijn voorman, Oostefans, en daar leidt hij in ons twee dezelfde ouderdom. Nou ja, als je op die Kalahari groot raakt, wordt je nu groot gemaakt om kleren te zien. En ik denk, ik en Otoy, dat is een van die zwaarste en een van die witste kinders wat in die leven was. Ons heeft dus een van die walkways gezien wat je daar aan het centen kreeg. Hierdie zebra crossings. Zoals ik en hij gewoonlijk in het dorp loop, dan beginnen die mensen die karren te stoppen en gedenken daar is een freeway. Maar ja, ik en Otoy raak samen groot en hoe dit moest nog gaan in die Kalahari. Ik was altijd welkom daar in Toyse Masa, is hier Tanimari. En ik kon altijd daar instappen en voor mij een pakje zwart thee. Die 5 roezes vast. En toen kom altijd daar een orikoffieblok op die 4. En dan maak ik en Toy nog voor ons lekker stevig zwart thee. Butter zonder melk. Ja, was die melk en suikerie. Die drank vooral net zo. Die enamel van die blok het schoen afgekomen. Maar zoals het dan nou is in die Kalahari, Toy zijn ma mij gehelp groot maken. En mijn pa en zoveel Toy gehelp groot maken. En dit was als mekaar zijn kinderen, zoals ze genoemd het. Toy was mijn pa zijn kind en Mari was dan zo ook met de ma. En dus hoe het in die Kalahari gewerkt het, jong. Daar help allemaal groot maken en allemaal vat aan. En daar was niet het ding zoals klerie. Maar zoals wat mijn pa toen over mij en Toy groot maakt, leer ik voor ons een van de grootste lessen in die leven. En hij heeft voor ons gezegd, luister die mannen. Hier, ons schiet niet net omdat ons kat schiet niet. Ons schiet en dan eet ons. Zo ons is groot geraakt, als je iets schiet, dan moet je ook eten. En natuurlijk, zoals ik nog 2 groter geraakt, dat zijn pa's de fans ons altijd die lekker rekken gemaakt. En zo het ons dan ook begon schieten hier op die koffieblok, wat nu makkelijk was. En later die kookblok. En dan zo later heeft ons dan ook voor onze takkies en clubjes gezet. En ik moet zeggen, Toy was zomaar een gevaarlijke man met de rek. Hij man kon een helder koker zomaar nou voor jou hier uit de taak uithalen. En zo gaan ik liever voorbij. En ik en Toy kom ik later hier op die draadloos achter, terwijl die lekker zwart thee dan nu daar een koffieblok op die virus. Luister ik en hij ontvang ons beteker hier op zijn pa's radio, ontvang ons een beetje voor ons op programma of 2 op. En ons komt toen de tot die competitie, daar waarachtig slim mannen daar buiten in die lieve is. Dat is niet net boerenlieve niet. Daar buiten is mannen wat hulle self nou procureurs en dokters noem. En die mannen hebben een beetje groot geld, jong. En ons besluiten nu maar, ons wil ook eendag een van die slimme mannen raken. Ons wil ook graag eendag een procureur of een dokter raken. En dan maar een beetje die plaats verlaten. En ook dan nog gezien wordt als een slim man. En ik en Otoy zo met die grote opkomst in die duifskieterij en die massies het ons een voeltje iewers oorvleet. Maar je weet, als je dan nou een voeltje doodschiet, zo als je nou een duifje schiet of een massie, mag je hem niet net schiet voor die lekker, je moet hem eten. Maar als je toen nou waarachtig iewers die voeltje oorvleet, als je die voeltje schiet, moet je hem net daar op het toneel slag, dan moet je zijn haartje rauw inslik. En als je die haartje dan nou rauw inslik, dan gaat je een dag nog lekker slim raken. En ik en Otoy het in je achterkop, ons wil ook een beetje naar die lekker straatluchten toe. Ons wil slim wees, ons wil een procureur raken. Papa, als ik voor je moet zeggen hoeveel haartjes ik en Otoy daar geslikt heb, nee. Ons zal die bloedbank skam gemaakt hebben. Ons zal gewoon hierdie koelboxen vol haartje oorplantings gedoen het, daar in Senten. Maar zo gaan die leven toe nou, en ik en Otoy, zoals ons schiet, koffieblok trek, en ons man, ons slik die haartjes in, en ons het vir hulle by die hoop, by die dosyne het ons vir hulle geslik. En een hand is so lekker duif wat gebraai is, 4 is nog nie, is heeltemal af nie. Lekker die koffieblok moet zwart, 5 roze thee, en dan die haartje wat er nog vroeger 10 minuten of wat, hier in die kiel gaat af is, want ons gaat ons nou, ons is doelgerig, ons gaat dan nou een slim man raak. Maar zo kom ik nou 2 man, en die man is gevaarlijk met de rek, en ik begin ook daarom nou zo'n beetje die story te verstaan. En dan stap je een dag zo in die bos, jong, en ik weet niet wat krijg voor ons, en ons stap nog zo lekker en zoek naar die duif, en die massie. Just en daar spring het ding achter die bos zit. En voor ik nou 2 kon 1 of 2 sê, klap die 2 rekskote en waarachtig daar trek ons voor een plat, papa. Maar dat is niet zomaar enige duifie, dat is een gompo. Ik weet niet wat een gompo is, dat is die grootste voel wat kan vliegen. Maar jong, die gompo is zo groot, nee. Het lijkt op een gesmokkel is hier, oor Botswana's grens. Hierdie ding, ons moet daar maar 2 vatten om hem te dragen. Nou weet ons klaar, jong, hier komt nou een lelijke ding. En ons mag hem schiet, die so pa,
Pa daar by die huis en ma Marie daar in die Kaya. Ek hier gaan groot moeilikheid kom. Maar ek en nou twee is amper maar min bekommerd oor wat die ouers dan nou vir ons kan sê. Ons kan nou maar die punishment vat en ons sal hom seker nou maar moet eet en geslag kry. Maar ons is maar min worry oor wat pa en ma Marie dan nou vir ons op die ouend gaan sê. Ek en hy het mekaar net so gekyk en nou het ons arm moet die ding groot geraak as jy die haartjie heel inslik, dan gaan jy nou 'n lekker slim man wees en ons is doelgerig. Ons wil dan nou eendag die prokureur of die dokter raak hier by die lekker ligte in Sandton. En ek en nou twee gaat nog so heel benoud aan en alles en ek en hy kyk mekaar so en ons kyk mekaar maar net so diep in die oë en sonder laat enige iets gebeur of verbygaan. Kyk ons mekaar so en op dieselfde oomblik sê ons vir mekaar. Luister, lyk vir my ons gaan maar ons lewe lank boer.